15 over 10 uur en ik wou binnen. Oh? Ja, nu ik wou binnen. De Babbelaar, het ontmoetingscentrum van zorgcoöperatie Reek, heeft haar eerste lustrum gevierd. 5 jaar geleden zijn ze gestart in de huiskamer van de woning Nieuweheid Morgen 22, maar door het stijgen van het aantal bezoekers moest men al snel uitzien naar een grotere locatie. Dit werd Nieuweheid Morgen 20A, een zijvleugel van het gemeenschapshuis. Bij aanvang melden 25 gastvrouwen en heren zich spontaan aan, wat inmiddels is gestegen naar 38. De Babbelaar is geopend op maandag en vrijdagmorgen van 10 tot 1 uur. En op woensdagmiddag van 1 tot 4:30. De Babbelaar is geopend voor jong en oud, voor een kopje koffie, een buurtpraatje of gewoon er even uit zijn. Deze week is het Moesjakamp in Schaik weer begonnen. Maandagochtend kwamen rond de 300 kinderen nabij camping Hartje Groen aangefietst om dit jaarlijks terugkerend festijn mee te mogen maken. Dit jaar zijn er heksen en tovenaars neergestreken in Ammehoelaland. Hier alvast een fragment. Zondag aanstaande krijgt u op Lander TV het hele verhaal te horen en te zien. En met bouwen zie je ze gewoon. Ja, en het is alleen met de zon. Het oude zware wit. Dankjewel. Ja, maar wij wonen ook niet voor niets in Ammehoelaland. Het land van tovenaars, heksen en vreemde dieren. En wij zijn echte heksen. Nou ja, nog niet helemaal, want wij kunnen helemaal niet toveren. Daar zijn we nog veel te jong voor.